OS Pomona heeft kunstschutting. Jongereninformatiebeurs gestart. En meneer Tounaar doet aan organische landbouw. Goedenavond en welkom bij het 10 minuten jeugdjournaal. De schutting van openbare school Pomona is reeds geschilderd. En het heeft niet zomaar een saai kleurtje gekregen, maar is nu een heus kunstwerk geworden. Met behulp van vrijwilligers en met een donatieverf van PPG Farasio NV siert de schutting van de school nu de buurt. Al meer dan 10 jaar stond de schutting van OS Pomona er zo bij. Het was echt wel hoog tijd, omdat we een hele poos met een ongeverfde schutting zaten. Dus de kleur was helemaal verlept. Na meerdere pogingen om het te laten oppakken door een goede doelenorganisatie, is het voorgesteld aan PPG Farosio. Die heeft sinds 2015 een goede doelenproject genaamd The Colorful Community Project. Een initiatief om met verf bepaalde gebouwen of delen van gebouwen in buurten te sieren. We krijgen sowieso heel veel projectaanvragen binnen. En het moet een sociale instelling zijn of een non-profit organisatie. En we kijken daar ook wel van wat heb jij zelf al gedaan om hulp te zoeken. OS Pomona bijvoorbeeld heeft vanaf 2009 al aanvragen ingediend en kregen 0 op het request. Nou, daar gaan wij dan wel pleiten voor je bij ons moederbedrijf PPG. En gelukkig staat het goedgekeurd en vandaar de mooie muur nu achter me. Uitgevoerd door vrijwilligers, die tevens ook medewerkers zijn van het verfbedrijf, weet PPG Farasio precies wat ze willen bereiken met dit kleurrijk initiatief. Je snapt, we hebben allemaal een keer geen zin om naar school te komen en dan zie je zo'n grauwe en grijze muur. Dat gaat je stemming niet helpen in elk geval. Hoogstwaarschijnlijk heb je nog steeds geen zin. Nu hebben we die muur mooi gemaakt met felle, scherpe, vrolijke kleuren. Dus je kan je voorstellen, een kindje dat geen zin heeft om naar school te komen, stapt uit, ziet die hele mooie muur, dat het ook zijn stemming kan beïnvloeden en dat hij er vrolijk van wordt. En daardoor misschien ook zin krijgt om toch naar school te gaan. Dus omdat we het belang van kleur beseffen, proberen we dus zoveel mogelijk gemeenschappen zo kleurrijk te maken met verschillende kleuren verf te gebruiken. En wat blijkt? Ze hebben gelijk. De studenten van OS Pomona zijn blij met de verfbeurt op de schutting. Ik vind dat de schutting heel wat mooier geworden is. Toen de schutting er nog niet geverfd was, was het echt saai. En het leek niet echt dat het geverfd is. Dan, toen we weer naar school zijn gekomen, vond ik het heel weer prettig om naar school te gaan met een mooiere schoolschutting. Het is mooi geworden. Het is prachtig. En wanneer de auto langs gaat, kunnen ze zien dat het echt mooi is. Ik vind het gedeelte waar die vlinder het duidelijk is, daar vind ik het mooi. Omdat die vlinder daar, je ziet die vlinder daar echt heel goed. Toch, hoe mooi die vlinder eruit ziet. Het schoolbestuur is er ook blij mee. Ik vind het een heel mooi initiatief. En ik hoop dat ze verder gaan met hun werkzaamheden. Zodat andere scholen ook een mooie schutting kunnen krijgen. Voor het ontwerp is een kunstenaar ingeschakeld die al vaker voor het project heeft gewerkt. En het ontwerp is niet gewoon uit de mouw geschud. Beeldend kunstenaar Fabian de Randami heeft er namelijk een boodschap in verwerkt. Ik ben op dit ontwerp gekomen omdat ik eigenlijk die vlinders zie ik eigenlijk als die kinderen die hier op school zitten. En je begint eerst vanuit een rups. En zo ga je dus dan verder om later, wanneer zo'n vlinder is uitgegroeid, vliegt hij uit zijn nestje. En zo zie ik dus dat elk student die op school zit, je begint met die basis en later wanneer je iets ouder bent en je hebt je doelen bereikt, je bent nog bij je ouders en ja, op een gegeven moment ga je dus daar uit huis om je eigen leven te leiden. De tekst op de muur luidt dan ook, alles wat je aandacht geeft, groeit. De Jongereninformatiebeurs is vandaag online gestart. Stichting Jongerenwelzijn is de initiatiefnemer van deze beurs voor studiemogelijkheden in Suriname. Op de Facebookpagina van de stichting zijn video's te vinden van mensen die vertellen over de vele keuzes die jongeren hebben om met de opleiding te starten of die te vervolgen. Alhoewel het live is, blijven de video's met de informatie op de pagina staan. Morgen vertellen wij jou meer hierover. Vanaf afgelopen zaterdag zijn enkele anti-COVID-19 maatregelen gewijzigd. Je mag bijvoorbeeld nu tot 9 uur 's avonds over straat zijn.
Daarna begint de avondklok tot en met 6:00 in de ochtend. Niet alleen in de avondlockdown is er een verandering gekomen, maar ook in de samenscholingsmaatregel. Maximaal 10 mensen mogen bij elkaar zijn, alsnog met inachtneming van de 1,5 meter afstandsmaatregel. De leerlingen van de middelbare scholen mogen alleen naar school voor het afnemen van toetsen. Ook de recreatieoorden mogen nu open, ook met inachtneming van de samenscholing en afstandsmaatregel. Deze maatregelen gelden tot en met 6 augustus. In Europese landen is er een kleine verandering. Alle Europese landen krijgen nu code geel en groen. Binnenkort mogen mensen weer op vakantie naar de meeste Europese landen. Code geel betekent dat je makkelijker naar een land toe kan reizen, dus ook voor vakantie. Er is wel een regel bijgekomen. Iedereen van 12 jaar en ouder moet een coronatest doen voordat diegene terugreist naar Nederland. Die regel geldt voor iedereen die nog niet of volledig gevaccineerd is. Alleen als een land code groen heeft, is een coronatest niet nodig. Grote festivals en festivals van meerdere dagen mogen voorlopig niet doorgaan. De maatregelen in ons land zijn versoepeld, maar we moeten ons nog steeds houden aan de Mohanna-regels. Mondkap op, handen wassen en afstand houden. Bij Pikingsranang wordt er alleen aan organische landbouw gedaan. Bij organische landbouw wordt er geen gebruik gemaakt van chemische bestrijdingsmiddelen of kunstmest. Dit is Dennis Tonaar. Hij doet reeds 33 jaar aan organische landbouw op Pikingsranang. Pikingsranang is een stuk grond van gemiddeld 1 hectare op Lelydorp. Wat ik hier allemaal doe is in eerste instantie planten. Maar je weet, planten wil niet zeggen gewoon planten op de conventionele manier. Dat wil zeggen op de commerciële manier. Wij, of althans ik, plant op een natuurlijke manier. Dus niet chemisch. Wij planten niet met kunstmest. We spuiten niet met gramaxoon en glyfosaat. Wij zetten geen poeders en zogenaamde verbeteraars voor de plant dat ze gezond weer kunnen worden, want dat klopt niet. Landbouw kost veel tijd en moeite. Voor meneer Tonaar is planten, maar vooral planten op een organische manier, heel erg belangrijk. Waarom ik ben begonnen met deze methode van planten is misschien een pure egoïsme, maar in een positieve zin voor mezelf. Ik hou van mezelf. En ik weet dat als ik bijvoorbeeld andere soorten gewassen zou eten waarvan ik weet dat mensen heeft bespoten, ik dat niet wil eten. Dus ik ben dan begonnen te planten voor mezelf. En toen begon dat ding. En op de tweede plaats voor de mensheid, voor ons. Planten is zo belangrijk dat mensen staan er niet bij stil. Dat we minstens 2 keer, 3 keer per dag eten. En voedsel is onze eerste medicijn. Voedsel is om ons gezond te houden, om een economie te draaien, om een samenleving gezond te houden. En een gezonde samenleving is een productieve samenleving. De meeste planten die meneer Tonaar verbouwt, kunnen voor verschillende doeleinden gebruikt worden. Meneer Tonaar doet niet alleen aan organische landbouw, maar kweekt ook kippen, geiten en doksen die allemaal organische voeding krijgen. Mijn kippen, ik heb wat kippen en ook wat geiten de laatste tijd, want ik ben gek op die krabitas en een paar doksen nu. Ze eten geen voer. Ze eten bij mij gras. Ik heb een rijstpeller. Ik pel rijst uit het binnenland, verkoop ik ook. En al die slijpmeel en die boeba van die paddy, die kaf, meng ik met groenten, daar gaat dagoeblad in, daar gaat allerlei restantjes kan je erin doen. Gaat naar de kippen. En ik heb na 7 maanden, 8 maanden eieren. Meneer Tonaar werkt er naartoe om uit te breiden met de gehele biologische voedselketen op een groter stuk grond. Daar wil hij op grotere schaal voedsel verbouwen voor zijn dieren die dan weer mest produceren voor de planten. En dat was het voor het Jeugdjournaal. Bedankt voor het kijken. Sribi Shwiti. Meshi Tamara. Doei doei.